Nou, ik ken SMO eigenlijk al heel lang, vanaf midden jaren 70 toen ik studeerde. Toen werd ik al op de universiteit op geattendeerd. Er zijn een aantal publicaties, niet allemaal, die opvallen door het thema wat ze aansnijden en door de uitwerking. Het zijn vaak mensen die heel goed kennis hebben van de stand van zaken en me snel bij kunnen praten. Nou, dat vind ik heel prettig. Daarnaast in meer een algemene doelstelling van SMO. Ik denk dat het belangrijk is dat in een marktgerichte samenleving waar ondernemingen een belangrijke rol spelen, en dat is de Nederlandse samenleving, dat het goed is om mogelijke misverstanden en mogelijke fricties zo helder mogelijk voor het voetlicht te krijgen en naar oplossingen te zoeken. En mijn beeld van SMO is dat ze daar in het verleden belangrijke bijdrage aan geleverd hebben en ik hoop dat ze daar in de toekomst mee doorgaan.